Waar gaat SP-fractievoorzitter Lilian Marijnissen zich op richten tijdens deze politieke beschouwingen? Vorig jaar was dat duidelijk, afschaffing dividendbelasting. Maar gaat ze dit jaar net zo'n stok vinden om de coalitie mee om de oren te slaan? Lilian Marijnissen wordt vaak verweten het imago te hebben van de boze vrouw. En wat mij betreft is dat verwijt onterecht. Want juist wanneer zij zich kwaad maakt over een belangrijk onderwerp zoals de dividendbelasting of het vertrekken van een bedrijf uit haar eigen woonplaats Os, dan komt ze erg sterk over. Kijk maar naar het volgende fragment. Dat betekent dus dat u bereid was om uit overheidsmiddelen 11 miljard euro te geven aan aandeelhouders, grootste deel in het buitenland, om hun van hun aandelen af te halen en ze aan de Nederlandse staat over te doen. 11 miljard euro, zo naar allemaal bedrijven, voor 2000 banen, kan je voor kiezen. Maar u heeft nu grote woorden, terwijl u toen iets veel groters wilde. Mevrouw Marijnissen. Voorzitter, er is wetenschappelijk onderzoek gedaan uiteindelijk naar hoe dat precies is gebeurd in Organon, in Os. Hoe het zover heeft kunnen komen dat inderdaad aandeelhouders in Amerika, die nog nooit in Os waren geweest, die nog nooit één stap in het bedrijf hadden gezet. Een bedrijf dat is grootgemaakt door de mensen in Os die daar wonen en werken. Dat die konden besluiten dat de onderzoeksafdeling wel dicht moest. Dat is niet alleen mijn verhaal, dat is wetenschappelijk onderzoek nagedaan. Dan weet u, meneer Bummer, wat de uitkomst was van het onderzoek. Tijdens de vorige politieke beschouwingen wist Lilian Marijnissen zich goed staande te houden. Maar als je het hele politieke debat terugkijkt tussen Buma en Marijnissen, dan zie je ook dat ze nogal laveert tussen praktische argumentatie en principiële argumentatie. En voor haar wordt het heel belangrijk om te gaan nadenken over welke punten ze nou echt naar voren wil brengen. Kiezen, profileren, dat wordt de belangrijkste uitdaging voor Lilian Marijnissen. Vond je het nou leuk om deze video te zien? Ben je benieuwd naar meer van onze video's? Abonneer je dan op het YouTube-kanaal van het Nederlands Debat Instituut en laat ons hieronder weten wat je van deze video vond.